De ministerie van de Brege bij Kootstertille had het dorp al jaren dwaande. En nu is er lang omlet vooruitgang. Het Rijk en de noordelijke oerheden hebben afspraken met je maken. Er komt een nieuwe Brege of een aquaduct. Ik ben uiteraard blij dus dat het weer in de belangstelling staat. Dus dat wil zeggen dus dat er dus weer om werken wordt. Zo'n hier is er sprake van een eenrichtingsverkeer op de Brege. Wat voor lange wachttijden zorgt het. Het dorp is nevens deputaire Affine Fokkens touw verroring. Is er zwaar aan toe en we ook best wel als provincie vaak op lopen drukken richting het ministerie van goh, dit is voor de omgeving gewoon een hele belangrijk punt. Er zitten nog een paar grote bedrijven. Dus voor de doorgang, ook voor de bereikbaarheid van die regio zijn we heel erg blij dat we nu eindelijk daar stappen kunnen gaan zetten. Ont die tijd zal er in Kwatten eerst begonnen worden aan de versteviging van de Brege. Kootstertille is rijk aan industrie. Voor hen is het daarom wichtig dat de Brege net minder worden zal. Wij zijn heel blij met een nieuwe oerverbinding, maar we weten dat dat nog wel wat langer worden kan. Er zal wel een jaar of 8 of 10 of 12 voorheen voordat dat Safir is. Dat er nou een concrete oplossing is voor de tussentijd, daar ben we heel blij mee.